World Servant is een christelijke jongerenorganisatie die is geïnzet om via werkvakanties en bouwprojecten verordening om te brengen. Zowel bij de lokale gemeenschap als bij de vrijwilligers zelfs. We van Simmer hier weer naar Ethiopië een squallen bouwen. World Servant, wat voor organisatie is dat? Het is een christelijke organisatie en die hebben meerdere projecten in meerdere landen, in Afrika, Zuid-Amerika, in Azië. En dan doen ze projecten zoals bijvoorbeeld squallen bouwen. Ik denk dat het wel nodig is. Bij ons vorige project hebben we hier al een squallen van jouw lokaal. En toen we daar kwamen, zeggen ze dat het hele dorp opleefde. En ik dat het nodig was, omdat al die lokaal zitten echt overvol. Dus het is mooi dat we dan jouw extra lokaal kunnen bouwen. Zodat iedereen gewoon op de beste manier kan leren. Deze maar. Nou had je zelf een product inzamelen. Hoeveel? Nou, ongeveer iets 4000. Dus aardig prutje. Nou, met zo'n acties als dit proberen we het bielkwander te krijgen. En waar wordt er door geïnvesteerd al dat geld? Dan de vlucht, dat is een grotendeels. En de bouwmaterialen. En nou, alles moet geregeld worden, dus de organisatie. De bouwvakkers daar, die is onderstuurd en projectleiders. Kent u World Servant? Ja, nee, zeker. Mijn zusje heeft jaren geleden ook een keer meegedaan met World Service. Is toen naar volgens mij Zimbabwe geweest. Oké, wat vindt u van dit soort acties? Het is hartstikke mooi. De jeugd die hun best doet om de wereld daar een beetje beter te maken. Ja, dat is hartstikke goed. Kun je echt vernemen dat je met verschil maakt? Ja, kan je wel echt vernemen. Toen zaten ze met 50 kinderen in één lokaal, meestal of meer. Dus nu hebben we dat verschil kunnen maken om daar meer ruimte te geven voor die kinderen. Want ze hadden het onderwijs wel en er waren wel kinderen om naar de school te komen, maar ze hadden gewoon niet de ruimte. Dus ja, dat was wel echt speciaal om dat te kunnen doen voor hun. Als we omkomen, dan ben je heel erg dankbaar voor die leven Jezus maar en hoe luxe als het eigenlijk haast. En dat is toch iets van die meesten als kinderen betekenen.